Oplichting via WhatsApp groeit enorm. Het is vrijdag 11 juni. Dit is Zeeland Nu. Criminelen doen zich voor als vrienden in nood. Meerderheid Provinciale Staten wil Pontje redden. En 17-jarige Erwin droomt van het Nederlands kampioenschap. Goedenavond. Het aantal gevallen van oplichting via WhatsApp is het afgelopen jaar meer dan vertienvoudigd. Criminelen weten mensen geld af te troggelen door zich voor te doen als een bekende die dringend geld nodig heeft. Bij de politie noemen ze het VIN-fraude, vriend in noodfraude. Criminelen melden zich als een bekende op WhatsApp, zoals hier. Een dochter vraagt hulp aan haar moeder. Telefoon is stuk en ze moet dringend rekeningen betalen. Of ma maar even een paar duizend euro over wil maken. Als je het zo leest, trapt niemand erin. En toch gebeurt dat. Steeds vaker. Ja, ook criminelen hebben ontdekt hoe eenvoudig dit is. En ik verwacht ook dat criminelen voorwerk gaan doen. Dus als ze inderdaad op de Facebookpagina gaan kijken van een slachtoffer, dan zie ik dingen die ik bijvoorbeeld in mijn communicatie kan gebruiken. Zodat ik echt lijk op degene waarvan ze denken dat ze benaderd worden. Slachtoffers storten hun geld vaak op een rekening van een zogenaamde geldezel. Vaak jongeren die tegen een vergoeding hun pinpas of bankrekening uitlenen aan de criminelen. Vorig jaar werden er in Zeeland 22 opgepakt. Je ziet bijvoorbeeld dat op social media wordt gewoon gezegd van wil jij snel geld verdienen, neem dan contact met mij op. Maar ze kunnen ook bijvoorbeeld bij scholen staan, ze kunnen bij instellingen staan. Ja, in principe kun je ze overal, zou je ze tegen kunnen komen. Wat moeten ze dan doen, die geldezels? Die geldezels wordt gevraagd om rekeningnummer ter beschikking te stellen, maar ook de pinpas en de pincode. Dus die worden dan overhandigd aan zo'n ronselaar. En dan zijn ze eigenlijk de controle over hun rekening kwijt. En de crimineel heeft dan de spullen. Hey, jij daar? De politie is nu een campagne gestart om jongeren te waarschuwen, want de gevolgen kunnen groot zijn. En daar verdien jij dan geld mee? Klinkt simpel toch? Wat er niet bij wordt verteld is dat dat geld crimineel geld is. De consequenties zijn groot, de pakkans is hoog. En de consequenties zijn onder andere van je moet de schade terugbetalen. Dat levert vaak schulden op. Je krijgt vaak toch wel een veroordeling achter je naam staan. Dat heeft grote consequenties ook voor je latere loopbaan. En als je bij de banken aanklopt voor bijvoorbeeld een hypotheek later of andere vormen van financiële dienstverlening, die zullen daar zeer terughoudend in zijn. Jongeren die denkt snel geld te verdienen door eventjes de pinpas uit te lenen, die denken dat zal wel niet zo'n vaart lopen. Dat zit echt anders in elkaar. Dat zit echt anders in elkaar en mijn oproep zou zijn, doe het niet. Wees je bewust wat de consequenties zijn voor jezelf en doe het vooral ook niet voor de slachtoffers. Want het is natuurlijk echt laf om van slachtoffers op deze manier geld afhandig te maken. Dus let goed op. Een meerderheid in Provinciale Staten wil het pontje in Sluiskil over het kanaal van Gent naar Terneuzen behouden. Dat geldt in ieder geval voor de collegepartijen CDA, SGP, VVD en PvdA, die samen een meerderheid hebben in de Staten. Het pontje wordt gerund door vrijwilligers, maar komt structureel €40.000 per jaar tekort om te kunnen blijven varen. Het lukte tot nu toe met een aantal incidentele subsidies, maar de partijen willen nu een definitieve regeling. Van het pontje wordt druk gebruik gemaakt, onder andere door scholieren die naar de andere kant moeten van het kanaal van Gent naar Terneuzen. Het Tidal Technology Center in de Vlakese Spuisluis in de Grevelingendam wordt deels gesloopt. Dat zeggen betrokken partijen die het testcentrum voor getijdenturbines daar wilden laten bouwen. Door geldgebrek van de projectontwikkelaar is de bouw afgebroken en bleef er alleen een bouwput over. Rijkswaterstaat wil dat de spuisluis de Grevelingen uiteindelijk weer van vers water voorziet. De betonnen vloer blijft dan ook liggen als basis voor een mogelijk toekomstige constructie. Maar de metalen damwanden worden nu afgebroken. Het project heeft tot nu toe €8,2 miljoen subsidie gekregen. Rijkswaterstaat neemt de sloopkosten voor zijn rekening. De 3 lokale partijen in de gemeenteraad van Sluis gaan na de gemeenteraadsverkiezingen volgend jaar samen verder. Ze vormen één partij, Sluis Lokaal. Die ontstaat uit een fusie van Nieuw Gemeentebelang, Dorpsbelangen en Toerisme en Onafhankelijk West. Samen zijn ze meteen een machtsfactor van belang. Ze hebben nu samen 8 van de 19 zetels in de gemeenteraad. De partijen zeggen op deze manier versplintering in de raad tegen te willen gaan.
Bewoners van Retranchement komen in opstand tegen de bouw van een hotel van 10 meter hoog op de markt in hun dorp. Ze hebben een advocaat in de arm genomen omdat ze vinden dat zo'n groot hotel het dorpse karakter van Retranchement aantast. Bouwer is de knokke-oud-groep die door heel België hotels, restaurants en chique nachtclubs exploiteert. Die wil op de hoek van de markt een hotel met 27 kamers neerzetten, ook voor bedrijfsfeesten en seminars. De dorpsbewoners zijn bang dat dat luidruchtige evenementen worden met veel drank. Maar volgens wethouder Peter Ploegaert van de gemeente Sluis is er al een bouwvergunning afgegeven. En passen de plannen binnen het bestemmingsplan voor Retranchement. Uitstel, uitstel, uitstel en van uitstel komt afstel. Gerry Janover uit Kortgene voelt zich niet serieus genomen door de regering. Hij had gehoopt dat zijn burgerinitiatief, waarvoor hij 60.000 handtekeningen had ingezameld, zou leiden tot de afschaffing van de hondenbelasting. Maar de Kamer die start eerst nog een onderzoek. Hondenbezitters betalen 50 miljoen euro ongeveer op jaarbasis meer aan de algemene middelen dan niet-hondenbezitters. Terwijl de algemene middelen wordt voor iedereen gebruikt. Dus waarom zouden hondenbezitters die 50 miljoen moeten betalen? En daar zijn Janovers dorpsgenoten in Kortgene het mee eens. Hondenbelasting moeten ze afschaffen. Waarom? De katten zijn er worden ook, de mensen betalen ook niet voor de katten en die poepen ook overal. Ik vraag me af waar ze de hondenbelasting wel voor gebruiken. Misschien voor sportvelden, voor andere dingen. Dus wat mij betreft mag de hondenbelasting afgeschaft worden. Hij kikt op het gevoel van op de limiet rijden en wil alles uit zijn nog jonge carrière halen. De 17-jarige karter Erwin Kolen uit Wolvarsdijk droomt ervan om Nederlands kampioen te worden. En hij krijgt binnenkort zijn kans. We willen natuurlijk bereiken om het Nederlands kampioen te worden. Dat is natuurlijk wel elke karters droom. Was getekend Erwin Kolen uit Wolvarsdijk. Komend weekend staat de 17-jarige Kolen aan de start van het NK karten, dat overigens in België wordt gereden in Marienburg. Ik ben eigenlijk de kartwereld mee ingegaan door mijn vader eigenlijk. Die reed zelf ook. En sindsdien heeft hij mij een beetje meegenomen. Het was natuurlijk allemaal nieuw, dus ik moest er heel veel leren. En toen zijn we naar buiten gegaan, een keertje een kartje gekocht of gehuurd. En sindsdien zitten we nu met deze. In de kart worden soms snelheden van wel 120 tot 140 km per uur gehaald. En daar geniet Kolen het meeste van. Dat je gewoon controle hebt over iets dat gewoon enorm hard gaat. Het is gewoon hoe hard je op een bocht afgaat, het is allemaal gewoon perfect. Alles moet kloppen op dat moment. Stel dat je nou verliest. Heb jij het dan gedaan of de kart? Beide. Meestal ik. Het meeste ik, want het materiaal is gewoon goed. Maar het zit er een beetje tussenin. Meestal in de kartwereld zeggen ze ook, het grootste probleem zit tussen het stuur en de stoel in. Ja, en dat is het rijden. Vorige maand pakte Erwin Kolen op het circuit in Venray zijn eerste overwinning in de GK4 kartseries. Kolen is ambitieus. Maar wie ver wil komen moet niet alleen talent hebben, maar vaak ook een goed gevulde portemonnee. Maar Kolen denkt dat hij met talent ver kan komen. Het ligt er eigenlijk gewoon aan hoe goed de rijder is en hoe goed het materiaal is. En ben jij goed of is je kart goed? Of allebei? Nou, ik wil niet zeggen dat ik goed ben, maar we komen er nog wel. Nee, het is op zich, de kart is gewoon goed. Het is eigenlijk gewoon op die dag gewoon de afstelling en hoe zit de rijder in zijn vel. De overwinning in het Nederlands kampioenschap staat dus hoog op zijn verlanglijstje. Of het lukt, weten we dit weekend. Na al die zon van de afgelopen dagen was het vandaag op veel plekken in Zeeland bewolkt en winderig. Toch tikte de temperatuur in de buurt van Hulst nog de 24 graden aan. En die bewolking die blijft ook morgen nog. Maar zondag en daarna zien we meer zon en het wordt dan ook weer flink warm. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog het uitgebreide weer en onze serie Waar Gebeurt? Over opmerkelijke gebeurtenissen in de Zeeuwse geschiedenis. En mij ziet u dan morgenavond weer terug met het nieuws van de zaterdag en het weekoverzicht. Graag tot dan en alvast een fijn weekend.